De eerste dag zijn wij zo de stageplaats gaan bezoeken. En dan zijn wij in zo onze eigen stageplaats gebleven en dat soort dingen. En dan de eerste week hebben we verder stage gedaan. Ik vond, toen ik dansles heb gegeven aan de kinderen, vond ik heel leuk. Omdat ik dansles best wel had gemist. Dus dat was zo even weer thuiskomen. En de kinderen vonden dat ook leuk. En Senna heeft ook heel goed geholpen. Wat ik letterlijk heb geleerd is zo die, bijvoorbeeld die taal een beetje. Ja. Hey, mijn noem niet mijn jon, ik ben Olenseste, want toen is dat. Maar wat ik echt zo wel had geleerd, zo echt uit Finland, wat ik niet had terecht, is gewoon dat die mensen echt zo super open waren. Bijvoorbeeld, want iedereen zei hier dat het helemaal niet was. Ondanks dat wij zo van een ander land en zo kwamen en soms, ja, soms wel Vlaams spraken, waren die toch heel open en. Dat is echt rustig. Hier in België is het altijd druk, druk. De mensen zijn daar ook rustiger, vrolijker. Geen stress. Hier heb je veel stress. En ja, dat voel je al beter ook. Jij voelt dat ook. Ja, omdat in Finland, no lawaai, hè? Geen lawaai. Niks, heel rustig. Heel rustig. Oké, wat ik het leukste vond, is als onze klas allemaal samen naar buiten ging. Eerlijk, ik vind dat echt plezant als we samen gaan, want dat is niet altijd zo. Ik heb ook heel veel gelachen ook met de anderen. Ik vond dat ook wel heel leuk, maar eerst in het begin had ik zoiets van, nee. Maar telkens had ik zoiets van, weet je, je moet dat wel eens doen. En ik vond dat zo leuk, echt zo met iedereen. En we waren echt zo allemaal samen aan het lachen. We ook veel te lachen, zien we zo die video's dan terug en dan is dat echt zo keileuk. En op dat moment was iedereen ook zo één met elkaar. En we begrijpen elkaar en dat was wel leuk. Je moet nooit wachten op, op die mooie momenten, want dat maakt je zelf. Je moet er zelf naar zoeken, je moet het zelf maken. En er zelf een mooie tijd van maken. Eigenlijk, de bezoek van Helsinki, dat vond ik eigenlijk echt mooi. En vooral onze eiland. Ik ben nooit aan een eiland gegaan. Gewoon zo de weg naar daar en dan gewoon alles daar. Ik weet niet hoe het moment is. Ik denk toch wel die laatste vrijdag op de Utrecht Beach. Ik weet niet of dat zo. Je zag ze mijn hele klas uiteindelijk. En toch wel zo zonsonderging. Ik vond dat heel mooi daar en ja, dat was leuk. Ik heb er eigenlijk nog niet goed bij stilgestaan, bij de mooie momenten. We hebben samengeleefd met heel de klas in een hostel. Dat was niet altijd gemakkelijk. We hebben dat over het algemeen nog goed gedaan, vind ik. En ik ben daar heel blij om. En nu dat ik terug in België ben, is dat een beetje teleurstellend. Want nu moet je terug denken aan zorgen en elke een beetje zorgeloos. Toen ik in Finland was. Voilà, dat is het vooral. Wel stageopdrachten, maar dan nog, je weet dat er mensen je omringen die je kunnen helpen. Die waar je altijd iets aan kunt vragen. En vooral, ja. Je groeit ook die bij elkaar, je bent. Creëert een mooiere band. Gewoon doen.
Waarom? Gewoon doen. Ik was ook aan het twijfelen, meneer. En dat is ook van, ja, misschien voor mijn Engels. Ja, misschien gaat dat niet lukken. Maar dat komt allemaal goed. Dat komt echt allemaal goed. En ik zeg het, je mag daar dingen mee die je nooit gaan weten. Ik was ook aan het twijfelen. Dus ik ben gewoon gegaan. Want op het laatste moment was ik echt... Ik zei nog tegen mama van, ik wil misschien toch niet gaan. Maar ik ben uiteindelijk toch gegaan, ik heb helemaal geen spijt van. Maar waarom twijfelen ze? Is het omdat het te lang is wat geloof bij dat gaat echt zo snel voorbij? Maar echt zo snel voorbij? Ik vind dat ze wel moeten meegaan. Want eerlijk, dat is once in a lifetime kans, vind ik. Ja. Want ik zou nooit zelf... ik zou nooit zelf zeggen, ik ga eens naar Finland om te zien. Ik had ook tegen mijn vrienden gisteren gezegd, die vroegen hoe was het. Ik zei, je moet echt mee en vooral naar Helsinki. Daarnet waren we aan het eten, bij de lijst, en we zaten daar echt zo en Senna ook zo van, die auto's, ik heb daar niet gemist, jongen, dat is heel druk, zo. Oh, lord.